politiek is, zoals Frans de Waal 34 jaar geleden in zijn boek Chimpansee-politiek aantoonde, vooral uitdrukking van onze primitieve natuur en draait in hoge mate om het handhaven van de seksuele orde. Soms breekt de mens daaruit los en gaat de beschaving een stapje vooruit. En in tijden zoals nu zakken we weer terug in domheid en geweld. De grote wijsheer Plato vond 2500 jaar geleden al dat men eerst heel veel moet weten en heel veel levenservaring moet hebben voordat je je mag bemoeien met het bestuur van de wereld. Wijsheid, dat wil zeggen het kennen van de oorzaken van problemen, die wijsheid is nodig om rechtvaardige wetten te maken, het welzijn te bevorderen en vrede te brengen. Helaas voelen juist de jonge honden zich lekker in de politiek, omdat het daar vaak gaat om de grootste mond en zelden om wijsheid. Ik zal nooit vergeten hoe Bush op 11 september 2001 de wereld toesprak. Geen woord van leedwezen of verwondering, geen moment van bezinning, gevoel, hardop denken. Nee, hij pochte dat hij er flink tegenaan zou gaan. Hij zou those terrorists wel krijgen. Of de Britse premier Blair, die in het begin van de aanval op Irak de Verenigde Naties toesprak en zei: niet met tanks en bommen verslaan wij het terrorisme. En toen dacht ik, daar komt de wijsheid. Nu gaat hij zeggen met gerechtigheid, welvaart, onderwijs en ontwikkeling, seksuele hervorming of zoiets. Maar nee, hij zei, met ons geloof en met onze overtuiging. Maar geloof en overtuiging zijn juist de bron van terrorisme. Het geloof kan towers verzetten. Overtuiging kan zich met zelfmoordbommen omhangen. Het geweld is juist de ultieme kronkel van een spiraal die begint met geloof en overtuiging. De toen twee machtigste mannen van de westerse wereld verwoorden hier dus twee rampzalige misverstanden en met de ingrijpende gevolgen daarvan hebben we nog steeds te maken. Zo gaat ook nu de discussie nog over wie zich het flinkst tegen de vijand opstelt. De tijd van begrijpen is voorbij. Begrijpen lijkt op begrip hebben. Begrip hebben lijkt op goed praten. Goed praten lijkt op gedogen. En gedogen, dat hebben we al veel te lang gedaan. Kijk maar eens wat daarvan het resultaat is. Dus weg met het begrijpen, vinden de volksmenners. Leven de daadkracht. Onze tijd steekt ongunstig af bij die van 40 jaar geleden. Met de opkomst van het rechtsreligieuze moralisme en het populisme zijn de angst en agressie met betrekking tot mensen van een ander geloof, ras of nationaliteit ernstig toegenomen. Dit vormt samen met het alsmaar groeiend conservatisme en nationalisme een zeer explosief mengsel dat, zoals ontelbare malen eerder in de geschiedenis, zal leiden tot steeds meer oorlog en ontreddering. Het wordt tijd voor een nieuwe revolutie, waarbij vrijheid, gelijkheid en rechtvaardigheid centraal staan. Een seksuele revolutie. Want geen vrede zonder gerechtigheid, geen gerechtigheid zonder vrijheid en gelijkheid. En geen vrijheid en gelijkheid zonder seksuele hervorming. Maar daarover een andere keer.